Op 6 september verwoestte orkaan Irma bijna het gehele eiland Sint Maarten. Voor de noodhulp zijn miljarden nodig. En met de Zumba-marathon wil ook dansschool Dancy een steentje bijdragen aan de heropbouw van het eiland. Nou, we zijn 2 uur lang Zumba aan het dansen met verschillende instructeurs van allerlei verschillende locaties. En zo proberen we dus geld in te zamelen voor Sint Maarten. Ja, we willen natuurlijk zoveel mogelijk geld inzamelen en je ziet allerlei acties via de televisie dat je kunt doneren. Maar wij hadden zoiets van, we willen ook nog iets leuks daarnaast doen, waardoor de mensen ook nog actief zijn. En dat is nu wel gelukt. De dansschool is een familie-initiatief van moeder Nancy en dochter Clancy. Hun roots liggen in Venezuela, waar de orkaan in eerste instantie naartoe dreigde te gaan. De angsten troffen hun dus ook persoonlijk. Ja, we hebben een aantal kennissen die in Sint Maarten zitten. En we hebben gewoon beelden gekregen die je op tv nog niet eens te zien krijgt. Waar gewoon echt alles kapot is en spullen die eigenlijk aan één kant horen, die liggen helemaal aan de andere kant. Dus dat zijn wel beelden waar je van schrikt. En als je dan hoort dat de orkaan eigenlijk richting jouw familie gaat en die angst die je toch wel ervaart, dan krijg je wel zoiets van, ik hoop gewoon niet dat dat naar onze familie gaat. En dan wil je toch iets doen voor het eiland wat wel hulp nodig heeft. Dus... Het opgehaalde geld wordt gedoneerd aan het Rode Kruis. Deze humanitaire hulporganisatie is hard bezig met de noodhulpverlening op het eiland. Peter Pauwels van de Rode Kruislocatie in Venray vertelt over de relevantie van een actie als deze. Het belang van deze hulpactie is dat er geld ingezameld wordt voor de noodhulpverlening op Sint Maarten. Waar 91% van het eiland eigenlijk helemaal vernield is door de orkaan Irma. En waar het Rode Kruis nu met man en macht aan het werken is om de mensen weer een beetje een normaal leven te kunnen laten leiden. In de eerste weken was het wel lastig om het eiland te bereiken. Dat moest allemaal per schip via Curaçao. Vliegtuigen kunnen er amper landen omdat de infrastructuur helemaal weg is. Maar er komt nu een behoorlijke goede structuur in en er wordt behoorlijk wat goederen en medicijnen en voeding en alles wat daar nodig is, wordt er aangevoerd. Ja. Nou, er is een begin gemaakt om het normale leven weer een beetje op te vatten. Ik was vanmorgen op de site dat deze week de eerste noodschool voor de kinderen weer open gaat, dat die weer onderwijs kunnen krijgen. En zo wordt beetje bij beetje wordt alles weer opgetuigd op het eiland. En dat zal, de noodhulp zal maanden moeten gaan duren en de structurele hulp, dat gaat jaren duren voordat het hele eiland weer is zoals het was. Clancy zelf is zeer tevreden met de opkomst op dit initiatief. Ja, het gaat heel goed. We hadden eigenlijk helemaal niet zoveel mensen verwacht. Want normaal heb je zo'n 3 maanden om zo'n evenement te organiseren. En nu hebben we het in, ik denk 1 maand zoiets gedaan. En het is echt, ik ben echt heel blij met de opkomst en de energie en alle mensen die hier aan meedoen. Want ook de BIE en zo, die helpt ons zo. En in 1 maand hebben we alles kunnen regelen. Dus dat is echt geweldig. Echt super. Ja, dat doet me zeer goed. Het is ook een steun in de rug voor de afdeling van het Nederlands Rode Kruis op Sint Maarten. Want daar hebben we ook een Rode Kruisafdeling. Waar 40 vrijwilligers actief zijn. Waarvan er op dit moment 11 daadwerkelijk hulp kunnen verlenen. Omdat anderen ook geleden hebben onder de orkaan in Sint Maarten. En dat is voor hun een enorme steun in de rug. Ongetwijfeld, ja. In totaal bracht deze actie €660 op. En via de website van het Rode Kruis is het ook nog mogelijk om zelf een donatie te doen aan het getroffen gebied.